heb het leerd van mijn huid. Als puber was ik min of meer verplicht om 15 goede ballenmaatjes te kennen. Nou ja, dat wordt een strijdwest vanzelf, want ik wie een puber liggen zoals alle pubers. Dat was verkeerd. Maar ik had al leerd en daarna heb ik het eigenlijk nooit verdiend. Totdat ik een jaar trouwde, of 2 jaar. En nou ja, toen ben ik begonnen te ballenmaatsen. En dat is ondertussen dat meer dan 45 jaar. Het was na de oorlog en het was een hele jarmoerige tijd. En mijn huid wil graag zelfstandig blijven. Die verkocht petrol, die verkocht klompen, hier een kool, hier een berg. En in die tijd waren er heel min kids. En dat lijm volgens mijn huid en volgens insiders aan de bal. Dus mijn huid begon te prutsen. Die dacht van ja, daar zit brein in. Nou, hij zei het begonnen. Dus dat was in de 50er jaren. En dat had wel even worden, hè. Dat had wel niet eerst zien worden voordat hij de perfecte balmaatje kon, maar dat slag hem toen ik. Er is ooit een keersbalmaker geweest en die zei toen er dus interviewd werd van het gaat me niet om het kaatsen, want als er kaatsen is hier in de stad dan ben ik er niet. Dan ben ik met een vrouw in een bootje. Maar het gaat me om het ballen maken. Dat vind ik zo mooi. Nou, dat geldt eigenlijk voor mij ook. Ja, we staan nu op Keersveld en het is haast symptomatisch hoe het keersen leeft. Ik weer juist er jong en weer de competitiekeersen en ja, er staan zeggen schrijven 6 mensen op het veld, waarvan 12 volwassenen en de rest weer ik nog ja, bijen, pubers, zeg maar. Dus ja, dat is wel heel erg. Dat wil consequenties hebben voor jouw hobby? Nee, hè, want nee, daar mag het net van hè. En het is een hobby, hè? Je zegt het zelf. Dus ik maak je een bal en ik weet net wat van wie. Ja, als er zien is mijn naam, jouw naam bijvoorbeeld erin, dan maak ik hem heel gericht voor jou. Maar verder, nee, ik zeg het wel. Bij u komt denk ik geen opvolger. Of ik met het aan een oer doen die net in de familie zit, dan mag ik nog goed nooit denken. Als ik dat doe, zul ja of nee. Zolang ik nog een balmaatje ken, dan zeg ik het dan blijven. Het is hier en daar is het zwier. Het vullen, een bal moet precies op zoveel gram komen. 23, 24 gram. Ik het keren, dat heimsjongen, zat ik dat toch, ja, dat is zwier werk. En ik kan me voorstellen, als ik als een 10 jaar ouder ben, dat ik dat net meer ken. Dus ja, zulke ballen als ik nou maat zie, maar die kleuren, nou, ik weet niet. Mijn mem zo enthousiast was, maar mijn huid zou misschien wel omdraaien zien. Ja.